3, 2, 1 en action. Ik ben Mark Hoekstra, 32 jaar en ik ben ondernemer in de telecom. Waarom ik een gadgetfreak ben? Opnieuw? Ja. Oké. 3, 2, 1, take. Ik ben Mark Hoekstra, 32 jaar en ik ben ondernemer in de telecom. Waarom ik eigenlijk een gadgetfreak ben? 3, 2, 1, take. Ik ben Mark Hoekstra, 32 jaar en ik ben ondernemer in de telecom. Waarom ik een gadgetfreak ben? Vandaag gaan we het hebben over het vlaggenschip in de vloot van ATC, de M7. We weten allemaal dat de iPhone 6 buigt in je broekzak en dat die daar niet heel erg goed tegen kan. HTC komt nu met de crack and back functie. Crack. En back. Wauw. Het Mike? Ja, nee, ik heb even een klus, joh.